Wat is voor jou het allermooiste dat uw provincie te bieden had? In de verkiezing Het Mooiste van Friesland strijden 10 finalisten om jouw stem. Omroep Friesland Televisie stelt alle finalisten naar jou voor. Joet, het Stadhuis van Bolsert. Nou, waar vind je zo'n geweldig mooi gebouw? Het is misschien wel het mooiste stadhuis van heel Noord-Nederland. Mooier vind je ze nauwelijks. De manier waarop het versierd is, er zit zoveel mooi beeldhouwwerk in. En de vorm, de toren, ja, eigenlijk het totaal plaatje. Al 400 jaar domineert het Stadhuis de historische binnenstad. Het pronkstuk van Bolsert. In de 17e eeuw nijljout de tweede stad van Friesland. Hier kwam het stadsbestuur bij elkaar. Er wie een waag voor het incasseren van belasting op boeter en sies. Je waard rechtsprutsen en overtreders van de wet opsluiten. Haast nergens vind je in Friesland zo'n rijk versierde gevel. Toch kenners werd het Stadhuis van Bolsert beschouwen als het hoogtepunt van het Friesk manierisme. Een bouwstijl uit de 17e eeuw inspireren op de lette renaissance. Die hele manier waarop die zijkanten lopen, die pilaren die erin zitten, dat zijn allemaal elementen die tot die bouwstijl behoren. En hier zie je dus een voorbeeld van een van die, ja, of het een Dorische of een Corinthische zuil is, weet ik niet. Maar in ieder geval geënt op de manier van het bouwwerk maken uit de Romeinse tijd. En renaissance betekent hergeboorte, dus dat zit er wat in. Het is haast net vast te stellen, maar tussen 1614 en 1617 werd dit gebouw in amper 3 jaar door plaatselijke ambachtslui gebouwd. Een van hen wie timmerman Jacob Giesbert, hij van Frieslands bekendste dichter Giesbert Japiks. Jacob hier een groot aandeel in het ontwerp van het gebouw. Zo vertel ik de bronzenschilderen vensters in het treppenhuis. Hij was schrijnwerker, ook bekend als kistenmaker. En je moet je daarbij voorstellen dat het eigenlijk een soort fijntimmerman was. Dus hij maakte heel speciaal werk. En dat is hier in deze raadzaal natuurlijk heel duidelijk te zien. Kijk naar het portaal. En als je je nou kunt voorstellen dat het allemaal met zo'n klein mesje uitgesneden is. Het is gelukkig geen eikenhout, want dan hadden ze moeten bijtelen. Maar dat iemand zoiets kan maken, is natuurlijk fantastisch. Nou ja, daarnaast heeft hij aan die kant de bovenkant van de schouw gemaakt. En je ziet daarboven ook nog van die halve maantjes. En dat heeft heel sterk te maken met de tijd waarin het stadhuis gebouwd is. Dat was namelijk tijdens het 12-jarig bestand van de oorlog met de Spanjaarden. En die halve maantjes die drukken uit van wij zijn liever Turks dan paaps. En paap staat dus voor in feite papen, oftewel katholieken. Ze waren dus tegen de paus. In die tijd kende men in feite alleen maar vaklieden hoor. Een kunstenaar, dat bestond in die eeuwen nog niet. Dat hebben we er later van gemaakt, dat mensen die iets moois presteerden, dat het kunstenaars waren. Maar het gaat hier om een vakman die zijn vak tot in de perfectie beheerste. Prachtig, prachtig. Mooi beeldbepalend
gebouw hier in de stad. Ja, heel blij mee. En nu je hier elke dag zit, zie je natuurlijk elke keer ook weer nieuwe dingen. Dus ja, ik word er wel heel erg door geïnspireerd. Zoveel kleine details en oog voor detail, echt. En dat, nou ja, dat het in zo'n korte tijd is gebouwd, dat is wel, ja, dat is wel bijzonder. Het is een mooi gebouw, het is een fantastisch gebouw. Er wordt getrouwd in het stadhuis en ja, mensen, ja, als ik mazzel heb, dan komen ze natuurlijk bij mij de bloemen halen. En als Pilet dat carillon weggeven, dan komt de brood. Nou, dat is hartstikke leuk. Ja, ik denk dat dit hoekje hier, vanaf hier, het beste plekje is om de foto te maken. Dus ik denk dat er dagelijks wel, dat gaat aan de lopende band door, ja. In de gevel speelt vrouw Justitia een prominente rol. Want op het stadhuis waard ik rugsprutsen. Daarbij gaat het vooral om lietse vergriepen. Vertochten waren oerdegrijfd bij het stadhuis gebracht en gingen terug het gevangenenpoortje naar binnen, naar de vierschaar. Je moet je daar niet al te veel bij voorstellen, want het ging dan om kleine overtredingen. Kijk, als je een brood jatte, nou, deed je dat in Engeland, ging je gelijk naar Australië toe. Maar hier ging je dan naar het Blokhuis in Leeuwarden en daar kreeg je dan een veroordeling. Heel vaak verbanning uit de provincie. Het ging hier om, als iemand je uitgescholden had, dan diende je een klacht in en daarvoor kon je veroordeeld worden. Een paar dagen op water en brood of aan de kaak gesteld voor het stadhuis. Nou, aan de kaak gesteld worden, dat betekende dat iedereen je kon beschimpen en misschien ook wel met rotte eieren gooien. Maar daar ben ik niet bij geweest, dus dat weet ik niet. We hadden hier één cel waarin mensen op water en brood konden worden opgesloten. Misdrijven, daar ging het niet over. Het ging over eenvoudige belediging en dat soort zaken. En dan kon je veroordeeld worden door de burgemeesters die voor het recht zorgden in de stad. Als je in het cachot terecht kwam, dan wilde men dus graag dat je niet zomaar door het gebouw heen liep, maar dat je daar echt je straf uitzat. En dat betekende dat je het blok aan het been kreeg. Nou, een algemeen bekende uitspraak, het blok aan het been. Nou, en we hebben hier dus nog zo'n blok. En dat werd dus aan de voet van de gestrafte vastgemaakt gedurende de periode dat hij zijn straf uit moest zitten. Zo'n 2011 doet Bolsert opgieën in de gemeente Zuidwest-Friesland, staat het stadhuis leeg. Er zijn plannen om een historisch archief, musea en een bibliotheek in het gebouw onder te brengen. Op dit stuit zit de oudheidkamer van Bolsert op een van de boppenverdiepings. Het stadhuis is natuurlijk een heel bijzonder gebouw. Ze komen van heinde en ver hier om dit te bezien. Het is een van de mooiste stadhuizen van Nederland. Ze komen eigenlijk uit het buitenland, Engeland, Duitsland, ja, soms Amerika. Maar ik uit het zuiden van het land, Brabant, Limburg, Krek, Rotterdam. Hij komt oorspronkelijk uit Praag. Ja, dan heb je heel land als soort bouwwerken natuurlijk. Ja, en dat is heel erg Hollands, Fries dan in dit geval. Met kleine steentjes en zo. Hè, en ja, maar wel inderdaad wat meer ja, voor Nederlandse begrippen tamelijk bombastisch. Hè? Zeker hier in het noorden zie je dat niet. Hè? Nou ja, ik heb wel eens het grapje gemaakt als ik terugkwam van vakantie van... Goh, geen rijke Amerikaan langs geweest die het gekocht heeft. Daarmee natuurlijk aangevend van hoe mooi het eigenlijk is en hoe belangrijk het is. En dat is dus nooit gebeurd, want het staat er nog steeds. Oren wieken, de wetterpotten in Snits.